Het gaat om spul dat Lissenbleun is na brand in de jaren 80. Het voorthelling van de groen had een soort tiertkosten. Nou, er is hier brand geweest, 2 keer zelfs. Het gebouw is opzettelijk in brand gestoken zelfs. En op dat moment werd het gebruikt onder andere door het conservatorium met allerlei apparatuur erin. En met het blussen is al die apparatuur verbrand. En dat heeft tot een forse vervuiling van de grond geleid. En dat zijn dan echt moderne stoffen die je niet zomaar kan wegstoppen. Dus dat is met mannen in witte pakken is dat hier afgevoerd. En dat heeft in totaal 3 maanden vertraging opgeleverd. Dochs weten ze al heel hoe de expositie eruit komt te zien. Hier begint het, hier komt de oesterbank en de mosselbank komen hier. En achter zien we al een stuk van het wrak waar straks een duiker in ligt. En daar verderop zie je alvast een grote boei die op en neer gaat straks schommelend in de zee. En nou ja, zo hebben we van allerlei zaken hier in dit zoute deel, want we zitten nu in het zoute deel van de ride. Maar nog even wacht je dus, voordat dat wettergebied klaar is. We hebben het over een attractie, een onderdeel van het museum waar we zeker 10, 15, misschien wel 20 jaar lang mee moeten werken. Dan vind ik zo'n 3 maanden vertraging, dat vind ik niet zo heel erg. Het is jammer, maar niet heel erg. Door de vertraging gaat de expositie nou in september open voor publiek.